Zag je er maandje en tiesje ontdaan op oefenterrein de Marnewaard bij Zoutkamp. De luchtmobiele brigade oefent in totaal 2 weken in de regio. Het gaat om een tierengrote oefening met meer dan 400 militairen om mij doggen. Het meest uitdagende als je met heel veel eenheden op een relatief klein gebied zit. En zowel in de lucht, met helikopters, met vliegtuigen die support leveren, met onbemande systemen die met ons meekijken. Met heel veel grondeenheden, dan is met name coördinatie belangrijk. Dat de eenheden met elkaar goed de procedures kennen, samen de procedures ook trainen. En weten van elkaar wat ze verwachten en wat ze moeten doen. Op 4 plakken is of we de aankomende weken nog oefenen. Met een 2-tal Chinook helikopters worden de militairen veilig in een gebied afzet. Ondertussen houden 2 Apache helikopters de boel secuur in de gaten. Ook wordt er toch onzichtbare drones te verzorgd houden. Deze specifieke oefening is ontworpen om de samenwerking tussen lucht- en grondtroepen goed te kunnen trainen. De luchtmobiele brigade is een snel inzetbare eenheid. Die werkt vanuit de lucht op de grond. En heeft ons wellicht al meerdere malen voorbij horen komen, laagvliegend met helikopters. Ook vandaag weer. En tot nu toe hebben we alles kunnen doen wat we wilden trainen. De oefeningen binnen misschien wel wichtiger als eer. Maar toch de spanningen tussen Rusland en het Westen. Kijk, we willen natuurlijk heel vaak en heel graag oefenen. Maar het gaat er vooral om dat als wij gealarmeerd worden als snel inzetbare eenheid, dat we er klaar voor zijn. Begin dit jaar werden we op hele korte termijn gealarmeerd voor een training in Roemenië. Versterking van de oostflank van de NAVO. Ook dan praat je over een aantal dagen, ben je volledig inzetbaar. Dan heb je niet meer de tijd om nog een hele lange trainingsprogramma te doorlopen.